Ja, we zitten wel. Ben je krekken of ben je een grote slagerij aan een grote toonbank en Jo vregen, wij draaien. Nou, wij maken droge wiast, wij maken hier grillwiast, wij maken hier gehaktbal. Maar we snijden hier biefstuk te vol om op te nemen. En we verpakken het ook al in wat. En na je concepten bedenken we. Sinds verleden hier ben we begonnen met tapas. Dat is gewoon een stukje zeeuwspek op mooi snijden, dat de mensen zo op tafel zetten kunnen. En zo gaan we nou 8 soorten producten. En nou, het einde is nog net in zicht. We gaan maar terug. Roegenwiast, zeg ik altijd, dat jij bij Friesland. Ja. Ik denk dat het belangrijkste is dat je een stukje kwaliteit levert. Gewoon ambacht, wat er net in, hoe doen we er net in en een smaakvol product. Ja, en dat wordt waardeerd door de meesten, dat blijkt wel, vooral in Friesland, maar ik, nou de boet en ik, we hebben een mooi stuk drukker als vleen hier. Ik denk dat we 20% meer doen als vleen hier. Ja, daar ben we heel wies mee en heel grutskop. En dat heb ik aan ons meesten te danken die ervan werken al hier. En ja, mooi zo horen.